krijgt 600 treden op rond. Er zijn een paar die gaan nergens les van. Nou, ik ook net natuurlijk. Maar daar is een paar. Oh, vreselijk. Zo, die ben helemaal achter de poest. Maar hoe dan ook, we zijn in Wielingen. En hier is die zo'n hege brug is hier. Dat is de heegste brug van, of hangbrug. Ja, hangbrug. Ja, een lange hangbrug is het. 560 meter lang, 100 meter heeg eigenlijk. Alsjeblieft. Nou, de heenreis dat is de gerust uitdaging. Iedereen had er last van, behalve om Kees. Maak je nou luid van, wil je op zich een mooi tepeltje hebben. Nou rennen, kom. Laat je Ja, tieten verliezen. nou we moeten weer. Want daar moeten we weer. En die bejaarden die kennen het echt, dus dan moeten wij het ook kennen. Nou, dan gaan we. Kom maar. Kees de toast. Kees de toast. Je moet er wat van horen, hè? We wachten in op kaartje en dan kunt hij weg. Nou, waters.